Oostende, november 2002. Een team van 4 wetenschappers, onder leiding van Guido van Hazelbeke, maakt zich klaar voor een zoektocht waarvan ze de duur nog de eindbestemming kennen. Dit is niet zomaar een expeditie, maar de vervulling van een levenswerk. Een oude droom die eindelijk werkelijkheid kan worden. Voor Guido is dit de laatste grote ontdekkingstocht van de moderne mens. En hij heeft kosten nog moeite gespaard om deze expeditie mogelijk te maken. Met zijn team geeft hij gehoor aan de roep van het onbekende. Samen gaan ze op zoek naar de bron van de E40. Ik ben eigenlijk altijd al gefascineerd geweest door de E40. Die beweging, die dynamiek, die stroom, die tegenstroom. Ik weet nog toen ik kindsbeen was dat ik vroeg aan mijn vader waar de E40 vandaan kwam. En hij wist dat hij uitmondt in Oostende natuurlijk, maar waar aan kwam wist hij ook niet. En als kind reed ik al met mijn fiets naar de oever van de E40 om te kijken hoe dat verandert op een dag. Die stroom overdag heel erg wild en geruis. En dan rond 5:00 dan wordt het kalm. Het wordt lijkt een beek. Het valt helemaal stil bijna. En dan voel je die rust. En die spanning en de stress valt weg. En ja, dat is mooi. Vroeg in de ochtend van de eerste dag van de expeditie maakt het team zich klaar voor het vertrek. Aan dit moment zijn maanden van plannen en zorgvuldig voorbereiden voorafgegaan. De uitrusting wordt nog eens gecheckt en het laatste proviand wordt ingeslagen. Ik ben mondvoorraad aan het inslaan voor de reis. Guido zegt dat we al 13 maanden onderweg kunnen zijn, dus probeer wat van alles mee te nemen. Kip pikant, kip curry, kip Hawaii. Gewoon een beetje gevarieerde voeding voor onderweg. Dat wordt gesmeerd in Mongolen, hè? Wat? Die broodjes, dat wordt er Mongolen gemaakt, hè? Ik eet daar niet van, hè? Ja, Dimitri, dat is echt een geschenk uit de hemel. Iemand met zo'n kennis, zoveel vakkunde, zoveel diploma's. Ik ben die ook toevallig tegengekomen op café, aan de praat geraakt. En hij was ook op zoek naar een project. Dat is al... Hey Dimitri, What? you were looking for a project, hè? Project. Yes. Sleep, food. Ja, als zo iemand mee wil, dan moet je niet twijfelen natuurlijk. Zo'n kunde... Ik vind dat ook natuurlijk niet bij ons. This is the great honor for me with the professors. Nee, Brilliant prof Guido. No. Smakelijk nerd van Guido. Guido, is dat genoeg porno, denk ik? Ja, dat is genoeg zo. No, Tilman, we need more porn. More. Ja, more. As the professor says, more porn. More. We moeten ons warm houden, hè, 's nachts. More. Het team is vertrekkensklaar. Het project waar jaren van onderzoek aan vooraf gingen is eindelijk van start gegaan. De droom kan in vervulling gaan. Prachtig, hè? Zijn echt mooi. Mensen zijn altijd al gefascineerd geweest door wegen. De meeste huizen worden ook aan de weg gebouwd. Of grote steden aan de samenvoeging van 2 wegen. Gent bijvoorbeeld, aan E40 en E17. Of Antwerpen.
Mijn katje. Dood. Moet zien. Dat beest. Ja, dat is de hulpeloosheid van het individu tegenover die machtige stroom. Als je dan als wetenschapper je nederigheid laat vallen, je dan onmiddellijk weg en wat ga jij doen, Timon? Dat beraven? Timon, leg dat terug. Ik ga dat beraven. Timon moet er weg, leg dat terug, jongen, kom. Je kunt dat beest toch niet laten liggen? Ik ga dat Timon, leg beraven. dat terug. Timon? Als we dan hier приятели, miłosierna droga, sprawiedliwie We gaan daar wel zijn terug op weg, hè, jongen. Geef dat neemt, dat Guido. Nee, Veer. Ja, ze geven en neemt, maar nu moeten we wel weg. Kom. Is goed, Dimitri. We go now. Ja, sliep Ja. voor. Ja. Ze geeft dat neemt. Hey Timon, weet je dat die katholiek is? Wat? Die kat. Weet je dat die katholiek is? Maar ik dat weet, oké, serieus dan, Jan. Allee, je kunt dat toch niet weten? Het is misschien een ding in een jood of een islam. Hé, was ze besneden? Wat? Was ze besneden? Kijk dat weet. Van mij opletten, jong. Zeg, misschien een mormoon of een sikh? Ja. Timon, Ja. Timon. Nee, dat is toch geen hindoe, hè? Als een Nee, dat is hindoe, geen hindoe. die wil niet begraven worden, hè? Moet te verbranden. Zeg, die kat niet geloof niet opdringen, hè? Timon. Ja, het is goed, jong. Ja, dat is er de laatste jaren aan de hand. Het ijs van de poolkappen smelt en het gebied van de E40 stijgt. Met als gevolg ganse stukken land die overstroomd geraakt. Voor die mensen in die fabriek wonen ook, dat is een ramp. hè. Guido. Alles kwijt. Daarom ben ik bezig. Konijntje. Moesten mensen respect hebben voor de... Wat ga jij doen? Beraven. Leg dat terug. Timon, leg dat terug, dat is vis. Het is dood. Timon, leg dat terug. Gaat beraven. Miłosierna droga. Ja, de E40 geeft en neemt kunt je dat ook wel, maar als je elke 5 stapt gaan een beest moeten begraven, wat je langer onderweg kunnen zijn dan 30 jaar. Hè. Guido kent de gevaren van de E40 en het incident herinnert aan het lot van zijn voorgangers, de gebroeders Tupolev. De Tupolevs zijn eigenlijk de echte pioniers van de E40. Dat waren 2 Russische broers die in de jaren 20 naar hier zijn gekomen. En zij waren de eerste die de E40 op min of meer wetenschappelijke manier exploreerden. Nu, in die tijd had men nog niet de kende middelen die we vandaag de dag hebben. En de broers maakten dan ook 1 grote fout. Zij probeerden met de stroom mee te gaan. Tegenwoordig weten we hoe gevaarlijk dat is. Het is veel veiliger om langs de stroom te lopen. Maar hun werkwijze werd de gebroeders Tupolev bijna fataal. Na de pogingen van de gebroeders Tupolev duurde het ruim een halve eeuw voor er nog een expeditie op getouw werd gezet. In 1983 probeerde een Nederlands team de E40 af te klunen. Van hen werd niets meer vernomen. We zijn tamelijk opgeschoten vandaag. We zitten nu hier ongeveer, denk ik. Hadden we die begrafenis niet gehad, was het iets vlotter gegaan. Maar, dan hadden we waarschijnlijk hier kunnen zitten, of hier. Ja, ik weet dat ook niet natuurlijk. Weg is ook geen statisch gegeven. Verandert constant, fluctueert. Mooi voorbeeld. We zitten nu op 300-400 meter van de E40. Maar een paar jaar geleden stroomde die hier nog. We kunnen dat zien aan sedimenten die zich hier hebben afgezet. Maar die zal een kortere weg gevonden hebben en een andere bedding genomen hebben. Waardoor die meander hier is komen droog te staan. Het gebeurt constant, hè. Yeah, man, we need more porn. More.
Da, more. More. Zeg, Tim, wil je alsjeblieft ergens anders gaan drinken met een Mongolenboterham? Hè? Het is goed, Damian. Wordt wel door machine gemaakt. Hè. Ja, als je dat wil geloven. Is dat misschien? Damian zegt dat dat door Mongolen wordt gesmeed. Waar? Die boterham, Hoe weet je dat? Ik weet dat niet, ik heb dat ergens gelezen. Blijkbaar ken je dat geloof ze. Of die doen dat graag, ik weet dat niet. en die sandwich niet, of wat? Ja, dat weet ik niet, maar die boterham is zeker. Dat smaakt toch niet naar Mongolen? Nou, maar dat is met kip, hè. Dat smaakt je niet. Hè. Do you think the broodjes are made from Mongols? Что? The food you think is made from Mongols? Food, yes. Yes? Food, drink. Serieus? De drink toe, of wat? Allee, jong. Dimitri, wat star is dat? Star. What? Het wat star? I don't know. Who give fuck? But you are an astronaut, dat is een die moet dat toch weten? Dimitri, what star is that? It's beautiful star. No, but no, the name. Name? The name. Dimitri. Sterren Dimitri. Hij must be nogal astronoom, joh. Hè? Een musician toe, hè? Dag 2 van de expeditie. Damiaan is reeds vroeg uit de veren. Ik heb een briefje geschreven aan ons papa. Het is wat verslag van de expeditie eigenlijk. Het is gewoon de bedoeling dat ik een beetje schrijf wat er gebeurt en zo. Die doen om te klikken, maar ja, ik weet dat, als het zijn werk goed doet, dan moet hij geen schrik hebben. Hè. Zo, dag 2. Gisteren hebben we een beetje achterstand gelopen. Maar als we vandaag goed doorstappen, dan gaan we allemaal... Wat is het, Tim? Wat zijn je aan het doen? Een hondje. Ja, maar nee, Tim, laat dat liggen. Kom, joh. Het is dood. Wat is... Laat dat... Tim, komen we weg. gaan we begraven. Nee, jongen. Dat is dan je prioriteeit. Niet zingen. Stop de kanaal zingen. Stop zingen, yes. It's not that. Hij rust alleen maar. Rusten. Ja, kom. Maar hij ligt zo raar, moet je zien. Ja, maar dat is omdat zijn pootje is verstuikt. Kom, we gaan door, Tim. Laat dat beest rusten. Kom. Pootje verstuikt. Ja, kom. Sst, we gaan Maar ik had rustig. spalken. Hij is... Ik had spalk. Ja, maar... Als het verstuikt is, moeten we dat spalken. Ik heb gedaan wat ik kon in feite. Meer kan ik ook niet doen voor dat beest. Voilà. De natuur gaat nu verder zorg vragen. Hé, jongen. Guido moet zien. Nee, kom, Tim, we gaan door. Er een begraafd alleen op een bioloog, ventje. Kom. Met zwaaien naar Nee, ons. Wat, hè?
Die meneer zwaaien naar ons. Look, you know that people? You see man? Yes, you know what people it is. I don't know. No, you know people. I don't know. Ik heb net iemand gezien en Dimitri kent die ook niet. Denk ik, waarschijnlijk een man van de oever of zo. We think we should go and see, man. Ja, Unieke kans, hè. Om een, we gaan dus... Be careful, hè, Dimitri, jongen. Zoals we hoop kunnen worden voor de antropologie natuurlijk ook. Als het inderdaad blijkt dat we daarmee kunnen communiceren, dat het een mooie man is, dan gaan we... Pas op, uit de kant alsjeblieft. Oh, jongens, uit de kant. Pas op, uit de kant, ja. Even goed, vreemdeling. Televisie. Bewoner van de oever. Dat is van televisie. Dat is Marlene de Wouters. Dat is heel erg mooi natuurlijk. Kijk, hij spreekt een soort Nederduits. Goed We gedaan, kunnen hè? ook met hem communiceren. Dag, vriend. Hallo. Heel erg mooi. Wat staat jij te doen met uw ritueel, met uw vlagje? Dat is voor de veiligheid, hè. Voor de veiligheid. Als dan de mensen nog zien, hè, dat ik zwaai met mijn vlagje. En dan komt heel die mol hier af. En ze zien dat vlagje. En ze vertragen veilig. Hoe trager, hoe veiliger. Hij voelt dus dat hij denkt dat hij met een vlagje dus de stroom kan vertragen. Dat is mooi. En dat is geen naïef, maar- t-shirt van Makrene, heb je dat niet? Mijn dochter zou dat graag hebben. Dat is ballet, dat zal ik passen met die beweging. Nee, maar het is niet zo... Oh, ik wil niet aan mijn tand doen, hè. Nee, maar wij werken niet echt voor televisie natuurlijk. Wij zijn ze Een volgen ons. beetje tv in feite, kijk. Hoger, lager, hè. Oh. Nou, dat flow moet dat niet gebruiken, hè. Wanneer is dat al uitgezonden? Is dat al uitgezonden? Heb ik het gemist? Moet zeggen. Nee, het is maar over een paar jaar natuurlijk. Eerst moet hij de bron vinden natuurlijk daarvoor. Hè. De wat? De bron van de E40. De Ong is een eerste hoogtepunt voor de expeditie. De interactie verloopt moeizaam, maar Guido doet zijn uiterste best om de man van zijn goede bedoelingen te overtuigen. Verdomme! Wat verdomme die koffie! Hoe laat is het trouwens in feite? Hoe laat? Kijk hoe laat dat is. Ja. Allee, kom aan. Langs de kant, langs de kant. Maar ik kan dat niet lezen. Ik kan dat niet lezen. Stop dan anders. Kan ik dat niet stoppen? Het is mijn werk. Het is werk, hè, man. kan niet, ja, maar- TV, ik kan tegen dit leggen. Kort na 5. Langs de kant, wat? Kijk naar de... Het is veel te laat. Het is weer veel te laat, hè. Kent hem gezien? Langs de kant! Willy, dat is kort naar de 5 uur. We hebben afgesproken, wat is nut dat we schema's maken en niet op tijd komt. Kijk ik nog aan het eten, jongen. Als je van die Mongolen 3 ook niet weet, wat dat is. Doe er alsjeblieft, Willy, alsjeblieft. Willy, nog op is. Willy had er naartoe. Men het afgesproken. Oh, sorry. Met die deuren toe, wel alsjeblieft. Wij gaan voort op stap. Baroet, vrienden. Ik was op zoek in de bibliotheek van Alexandrië. En ik vond daar eerder toevallig een papyrusrol met daarop de allereerste beschrijving van de stad Oostende. De Egyptenaren beschrijven hier een stad aan de monding van een machtige stroom die geeft en neemt. En wat interessant is, 3000 jaar geleden moet daar een vuurtoren hebben gestaan die zichtbaar was tot op de zuidkust van Cyprus. Nu, ik heb hier een kleine schets gemaakt om dus van in Oostende zichtbaar te zijn tot op de zuidkust van Cyprus, moet die vuurtoren maar liefst 525 kilometer hoog zijn geweest. Kilometer, hè? Dat is dus niet te verwonderen dat de Egyptenaren met zoveel ontzag en verwondering spreken over de Egypten. In de late namiddag van de tweede dag zorgt een bord langs de E40 voor onrust bij het team. Guido is op zijn hoede. Wat gaat het doen? Leks geschreven? Had u leks geschreven of wat? Ja, alsjeblieft. We zitten met een klein probleem, Rijn. Maar ja, ze waarschuwen hier voor een hert. Het moet een gigantisch hert zitten van 6 kilometer. En we weten niet goed wat we gaan doen nu. Hoe doe ik er je eigen bezig? Ja, maar... Een hert van 6 kilometer. Ja, wat staat er? Je gaat geen bord zetten als het niet bestaat. Jij moet er niet meer moeilijk Ik ben bioloog, jij niet. Ja, enfin, ja, dus we weten niet goed wat we nu gaan doen. Dimitri, are there deer in Russia? Stop. Are there giant deer in Russia? don't know. Ja, Not from Russia. what? No!
Always question, Dimitri. It's food from Mongols. Dimitri, what star is that? Who steal money? Who kill president? I don't know, okay? Goed, ja. Wat ik zeg, Dimitri zegt het ook, geen dier in Rusland, ook geen 6 kilometer. Kom maar alsjeblieft vertrekken, het bestaat niet, Guido, laat het zijn. Guido, daar! Kom, vrienden. Arut, het laatste stuk. Goed, aan mij de eer. Hier heeft eigenlijk nog nooit iemand een voet gezet. Een paar kleine stappen voor mij, maar een grote reeks stappen eigenlijk voor de mensheid. Een historisch moment, jongens. Het is eigenlijk precies zoals ik me had voorgesteld. De stroom komt uit de grond. De bron. Het is prachtig, hè? Hoe de E40 hier zich een weg heeft weten te banen via erosie. Dus het moet eeuwen en werk geweest zijn. Dan kunt je als mens eigenlijk enkel maar stil blijven staan en... Kijk, dat zijn prachtig, echt primitieve muurschilderingen. Wat mij een vermoeden bevestigt dat hier een antieke cultuur moet hebben geleefd. Die vruchtbaarheidssymbolen neerpoten. Dat is een deur! Maar ja, fallissymbolen, goed opgemerkt, Dimitri. Dat is ja, niet zo verwonderlijk natuurlijk dicht bij de bron. We moeten er bijna zijn, ook dat kan bijna niet anders. Niet ongewoon hoor, vruchtbaarheidssymbolen zo dicht bij een bron. Wat natuurlijk nog maar eens bewijst dat we er bijna zijn. We zijn nu vlak bij de bron, maar één bron heb ik al gevonden. De bron van vriendschap. De bron die 4 mensen samenbrengt. Hè? Damiaan. Guido! Guido! Dimitri. Don't touch Dimitri. Ja, Guido! Of teamen, hè. Welk beestje zou je nu weer mee hebben? Goed jongen, neem het mee. We gaan het vanavond straks begraven als team. Hè? Was er nog? Ja, maar neem het toch maar mee. Ja. Zeg, vrienden. Nee, echt. Omtreeds aan de bron. Ja, hier wordt het vol Mongolisch Zweden. Ik vind dat je wel wat valse verwachtingen schept, Guido. Ja, maar Damiaan, je mocht dat zo niet zien, hè. Je moet dat zien als een kans, hè. Dus, snap je, als je dus de wetenschappelijke dingen die dus voor waar worden gehouden, dus niet waar ziet eigenlijk. De paradigma's gaan herdefiniëren. Dus als je dus op een bepaald moment denkt dat de bron in de grot zal liggen en dat blijkt niet zo te zijn, dat is een kans, hè, jongen. Het is eigenlijk wel waar je mee bezig bent. Hè. Goed, goed, team. Guido beseft dat de E40 een grotere uitdaging vormt dan verwacht. Maar vastbesloten de bron te vinden. Bij het vallen van de avond besluit Guido met zijn team de E40 over te steken en het kamp op te trekken in de Middenberg.
Nacht 2 en we hebben een veilig onderkomen gezocht. Hier op het eiland, weg van het hert. We gaan een rustige nacht tegemoet, hoop ik. Diemen, er zit er in uw rugzak. Dat heeft me, ik ga dat straks begraven. Diemen, je moet dat wel niet bij ons eten steken, hè, man, dat is vies. Dat zit niet bij ons hier. Godverdomme, wat is dat? Een fazant. Voorzichtig, Guido. Wat heb je met die boot allemaal gedaan? Weg. Hoe weg? Ik had die weggegooid, dat we wel door Mongolen gesmeerd, hè, Guido? Jezus, godverdomme! Minder lachen, gij! Minder lachen, dat is allemaal uw fout! Maar ze worden toch doorgestoken? Heb jij in je kop gestoken? Maar blijf maar uit als zijn kop gesloken van die beesten mee te pakken. Nee, dat is mijn fout, nee man. Damian, dat is uw fout! Dat is Damian Dat is uw zijn fout, fout. die doen dat graag en die kunnen dat goed. Dat is toch Ja, Damian zijn voilà. Dat is fout, wel die niet waar, hè, boterham kalf! Kom, joh, geef die sandwich maar af! Ja, van mijn sandwich gaat afblijven. En jij wil Mongolen boterham maar gaat er fretten, jongen. Jezus, Niets incompetent. van, ik ben verantwoordelijk voor de groep. Kom, geef die sandwich een maar af! incompetente klootzak, dat zit jij, We hebben niets Guido. meer te eten, kom, joh, geef af! Nee, ik kan mijn sandwich niet delen met een idioot. Damian, dat is uw fout! Je gaat die sandwich af! Wat Zijn sandwich naar het verbranden. Dat wordt door Mongolen gesmeerd. Dat is niet waar! Dat wordt wel door Mongolen gesmeerd. Ik heb het zelf gezien. Dat is niet waar! Oké. Nou, eet. Eet. Allee, jongen, we wisten niet dat ik ervan van eten, zeker? Eet. Ja, op zo'n moment ben je toch blij dat je een psycholoog mee hebt. Hé, Dimitri. Die de problemen een beetje oplost. Is nice rabbit, Dimitri. Yes. Very good, Dimitri. Beetje rauw maybe, but... Dag 3. Na een rustige nacht zijn de spanningen van de vorige dag vergeten. Ontbijt aan begraven. Niet zoveel honger. De teleurstelling heeft plaatsgemaakt voor nieuw vertrouwen in de expeditie en iedereen maakt zich klaar voor het van de tocht. Damian, sorry voor gisteravond. Nee, maar ik had dat niet mogen. Nee, maar ik had ook misschien nu moeten uitvallen tegen u. Dat is wel waar, maar ik had Nee, maar uiteindelijk het is gewoon, misschien deze maakte met 2 en het is wat ik Ja, had. dat is waar, maar ik had Nee, maar ik kan niet mogen zeggen van dingen van die incompetent is. Nee, maar Die kloot het is goed dat niet we moeten doen. We gaan, we moeten nog langzaam. We gaan door. Diemen? Ja? Het is mooi, jongen. We gaan door. Ja, kom. Dag 3, zoek naar de bron van de E40. Arut. We gaan terug op weg, het is wel... Guido! Wat, man? Guido! En waar ga jij? We gaan weg, hè? Oh ja, we gaan weg. Oeh, langs daar. Ja, dus naar de... Het is wel langs daar, hè, man. Kom. Nee, het is langs daar, hè? Dus we moeten zo... Dat is niet waar, Guido. We moeten Ja, dan langs daar. de stroom loopt zo. Nee, ja, maar de dus stroom we gaan- loopt ook zo, hè. Dat is maar langs daar, Guido, we zijn- met zeker. Je weet het niet, hè. Guido, weet het waar het is? Ja, het is zo, hè? Zijn een vialoog of wat, jongens? Ja, maar- Ik ben er aan het twijfelen dat je een echte Damian, vialoog... Ja, nee, rustig, maar- hè? Weet je twijfelen dat je een echte vialoog... gaan- Klootzak. Doe met twijfel. Ja, Hey. Guido, ja, nog eens. Ik heb wel juist een begrafenis gedaan. Dat is te veel gevraagd van een beetje Er zijn respect te ergere tonen. dingen, Tim. Er zijn Maar ik ga het onthouden, jong. Ik zal ik wel komen roepen op uw begrafenis. Schoon een eigen. Goed bezig. Zeg het dan, hè? Ja, je hebt gelijk. Ik was een beetje in de war met dat eiland. Is langs daar? Ja, Is langs daar, we hè? zijn... Ja? Arut. Is dat zeker? Is Ja, langs daar. met de Oké, bron van de E40. Oké, salut. Dag, hè. Ja, het is langs daar, hè? Ga je het doen? Ja, werk, weg. Ga voort. Zit me nu pijs dat je gaat blijven, hè. Ga naar huis. Kom, Tim in. Ook naar huis. Ga voort. Maar kunnen worden? Nee, het is te veel, weet je. Zo, al die zeven uit ons eetmaal kwijtgespeeld. Ik ben beu. Het is al. Ja, maar... Tim, ga mee. Ga voort. Dimitri, you come too. Ja, dat weet ik. We go home. Right. We go home. We come, sleep, food. Sleep. Goed. Ja, En we gaan... Salut. Dimitri.
Ja, dag 3. En ik ga... Ja, dat was het pijnlijkste moment uit mijn leven. Je bent samen als groep. Je smeet je maakt dingen mee en dan plots dan laten ze vallen als een baksteen. Ja. Is het zeker dat wij juist lopen, hè, Damian? Ja, ik denk dat wel. Ik denk dat wel. Het wel weten, hè. Dimitri, is dit wij? Stop! Is dit wij? Da, follow Dimitri. Follow Dimitri. Maar dit is daar zeker, hè? Ah, Dimitri. Ik heb dan beslist om de expeditie verder te zetten. Alleen. Ik vond dat ik dat verplicht was aan mezelf en aan de wetenschap. Dat is misschien toch ook een verdienste. Het is niet dat ik hen niet gun, natuurlijk, maar het was wel mijn idee. De hele expeditie was mijn idee. En dan... niks. Geen eer, geen roem, geen vermelding ook in het artikel. Ik had een beetje gehoopt om de Neil Armstrong te worden van de E40. Dat is natuurlijk niet gelukt. Meer de Buzz Aldrin of het lanceerplatform van de expeditie. Of de knop. Ik ben meer de man de knop heeft gedrukt van de expeditie. Laat mij niet zo vlug demotiveren. Het is niet omdat de expeditie mislukt is, voor mij dan, dat mijn leven ook mislukt zou zijn. Ik heb me nu volop op mijn nieuwe passie gestort, de archeologie. En dat ziet er veelbelovend uit. Ik heb namelijk sporen gevonden van een verloren gegane Egyptische beschaving. In Gent.